Bij de Britten mag de vlag uit. Hun economie gaat weer langzaam van het slot. Ze kunnen weer vis en chips eten op het terras. Maar als straks alles weer terug is bij het oude normaal, doemt een groot economisch probleem op. Een tekort aan arbeidsmigranten. Het is voor het eerst sinds de Tweede Wereldoorlog dat arbeidsmigranten zo snel het VK verlaten. Exacte cijfers zijn er niet, maar sommige experts schatten in dat de bevolking met zo'n 1,3 miljoen mensen is gekrompen. Een flink deel daarvan is te merken in Londen. Daar zijn zo'n 700.000 mensen vertrokken. En het is de vraag of ze weer terugkeren. Oorzaak, die is tweeledig. Het coronavirus en de Brexit. Dankzij het coronavirus waren er veel reisrestricties natuurlijk, waren er minder banen en wilden sommige mensen liever naar hun thuisland. En dankzij de Brexit is het VK sinds 1 januari ook economisch geen onderdeel meer van de EU. En kunnen Nederlanders, Polen of Fransen niet meer zomaar in het VK komen werken. Zij moeten aan dezelfde eisen voldoen om een visa te krijgen als de rest van de wereldbevolking. Een hogere drempel dus. Arbeidsmigranten uit de EU die al in het VK zaten, hoeven niet allemaal weg, maar moeten wel een visum aanvragen om te kunnen blijven. Sommige Brexiteers zullen daar blij mee zijn. Zij wilden juist minder migranten. Missie geslaagd zou je zeggen, maar economisch gezien is het echt wel slecht nieuws. Want de Britten zijn in grote mate economisch afhankelijk van die migranten. In de horeca bijvoorbeeld is 30% van de werknemers niet in het VK geboren. In het transport is dat 28%, in de ICT 24% en in de zorg 20%. Verlies je daar veel mensen, ja, dan ontstaan er grote problemen. Zeker in de zorg, waar ze net als bij ons al met tekorten kampen. Ook voor de staatsfinanciën is het problematisch. Als een land minder werknemers heeft, kun je ook minder belasting heffen. En die staatskas staat er, dankzij de coronacrisis, al slecht voor. Daarnaast zit het VK met een probleem waar heel Europa mee kampt. Vergrijzing. Steeds meer mensen gaan met pensioen en brengen dus veel minder geld in de staatskas. En tegenover hen staat een steeds kleiner wordende groep aan werknemers die het geld binnen moet halen. En die werknemers betalen voor een flink deel voor de zorg en de AOW van de ouderen. Met minder arbeidsmigranten wordt dat dus alleen maar lastiger. Zoals eerder gezegd is deze huidige terugval een combinatie van twee factoren. De Brexit en corona. De vraag is dus in hoeverre komen de migranten na corona weer terug. Voor de goede economische vooruitzichten hoeven ze dat voorlopig in elk geval niet te doen. De economische krimp in het VK is ongekend groot. En groter dan in de landen waar veel arbeidsmigranten vandaan komen. Zoals in Polen. In Oost-Europa gaat het beeld er sowieso steeds beter uitzien. De lonen zitten daar de laatste jaren flink in de lift. Migranten uit de EU hoeft het VK dus niet meer in grote getalen te verwachten. Misschien dat migranten van buiten Europa wel staan te trappelen. Vond je dit nou een interessante video? Download dan de RTL Nieuws app voor meer van dit soort video's.